bij een nieuwe video van JOPackbusters.nl. We zijn weer een vissessie aan het houden en niet zomaar een vissessie. Mijn focus eigenlijk ligt toch dit seizoen op het dood aasvissen. Het kan de fireballmontage kan dat zijn. Het kan het dood aasvissen vanaf de kant, vanaf de boot, vanuit de bellyboot. Het kan allemaal. Maar op dit moment zijn we aan het dood aasen vanaf de kant. Op dit moment is het vrij succesvol. Twee vissen gevangen. Jullie zullen het in de video gaan zien. Ik ga verder niks zeggen, maar wat een prachtige vis, hè. Ik zal zeggen, blijf vooral kijken. Abonneer op dit kanaal. Like op de Facebookpagina. Om mij altijd op de hoogte te zijn van een nieuwe video. En als hij het zegt, dan moeten jullie het helemaal doen. Peace out. Heard you got a tough life. Yeah, someone loves you, but you don't love them back. Oh, what a fucked life. Waiting to reciprocate, but you never act. You don't do that. If someone else they ask her, you won't lie like a coward. But it's so damn hard when he's staring. Ik hoorde mijn ratel afgaan. Ik zie geen donder meer. Nee, denk ik. Ga gewoon wachten. Raag hem maar. Ja, kijk. Kijk. Ja. De eerste paar seconden zijn natuurlijk altijd spannend. Voor het eerst, jongens, op nylon onder of een nylon hoofddraad. Wel titanium onderlijn. Want ja, de vis moet natuurlijk wel. Maar ja, kijk eens, jongens, hij zit gewoon perfect in zijn bek. Ja. Klein snoekje. Perfect gehaald. Kijk, heb hij je ook nog? Nee. Hè? Is hij echt, ja? Daar is hij echt, ja. Daar is hij. Een prachtig klein snoekje. Centimeter of 70, 75. Ja. Super mooi getekend. Punt gaaf, geen beschadigingen. Dat is natuurlijk hoe je een snoek het liefste wil zien. Snel onthaken, eventjes op de film zetten en dan mag je zoals gewoonlijk weer netjes terug. Gaat ie weer? Ja. Yes jongens, dit is wel eventjes een mooi moment om uit te leggen hoe onze montage eigenlijk in elkaar zit. Hoe wij precies vissen om met dood aas toch vanaf de kant op snoek te gaan vissen. Jullie weten het wel, ik vis ook wel eens op karpen. Ik gebruik daarom ook gewoon mijn karpenstokken. Fox Warrior S, 12 feet, 3,60 meter. Met een werpgewicht van 2,75 lbs. Daaronder een Fox EOS 7000 molen. Normaliter ja, gebruik ik eigenlijk gevlochten lijn. Maar ik denk, ik wil gewoon eens een keer proberen wat het verschil nou is om met nylonlijn te vissen. Ik denk dat het geen kwaad kan. 3500ste zit erop, dus dat moet gewoon genoeg zijn. Hoe ziet de montage eruit? Bovenaan aan de lijn, dus hier heb ik een, hoe noemen we dit, stangen? Een stoppetje. Een stoppetje, wat witvissers vaak gebruiken. Alleen ik gebruik hem ook voor de dota's. Nou, hieronder een dobber, geen inlijnlood, maar in dit geval gewoon een soort waggler die alleen aan de onderkant vast zit. Ik heb zelf het watteltje gewisseld, zodat ik gewoon heel eenvoudig kan switchen van dobber. Mocht het toch zo zijn dat er ineens heel veel stroming is, kan ik ineens gewoon een zwaardere dobber aandoen. Daaronder weer een stoppetje. Die gebruik ik zodat het lood, de quick change egg sinker van Fox, zodat die daar niet tegenaan klapt. En dat de dobber gewoon mooi heel blijft. Maar dit zijn dobbers, jongens, die echt gewoon onverwoestbaar zijn. De body is echt onverwoestbaar. Echt een super fijne dobber eigenlijk. En daaronder een titanium onderlijn van 30 à 40 centimeter. Met daaronder een maat 1.0
breg en een vorentje door de rug gehaakt. En dat is eigenlijk hoe we vissen op snoek met de dode aas. En nu maar even snel schuilen, want het regent als de motherfucker. Gewoon rag hoor. Ja, ga je het dan doen, gewoon doen. Yo, hij is helemaal in het midden van het water al. Dikke? Kabam! Dik! Mooi vis? Echt waar? Ja. Dit is een dikke? Zeker weten. Lekker bro. Kijk jongens, hier. Wat valt mij? Jezus. What the fuck? Stangen? Stangen! Yeah! Ik word er nog even lang, hè? Oh. Jezus, dit is een dikke vis, jongen! Ja, dwars door die slapje. Oh, oké. Okay. Waarmee? Hosmakreel? Nee. Of gewoon op de voren? Ja. Netjes, man. Ja, dit is een metervis, of? Dat denk ik. Denk je een meter? Jee! Yeah. Moet je het net gebruiken? Zometeen. Ja, denk je dat het een meterbak is? Denk ik wel. Jezus! Oh, ik denk dat hij wel de meter aan heeft. Misschien een meter. Oh. Oh. Meister! Lekker man! Hier, jezus! What the fuck? Oh. Oh, sowieso 90. Ja, we gaan hem even scheppen jongens en dan zien jullie hem zo meteen. Jongens, dit is echt een metervis. We gaan even kijken hoe groot hij is. Even onthaken. Maar dit is het betere werk. Jongens, een snoek van 1,5 meter. Het bloed wat jullie... Wil je maar even behengelen? Ja, wacht even. Het bloed wat jullie zien, dat is niet van de vis, maar dat is van de hand. Wat een bak, hè. 1,5 meter. Goed te pakken, hè? Ja, zwaar, jongen. Zieke vis. Netjes. Leg hem maar weer terug in het water. Kijk eens, zo jongen. Dat is het werk. Stangen. Het zou zielig zijn als hij nu weer gevangen. Lekker bro. Ja, nee. Klasse man. De hengel had beet. En en op dat moment pak ik de hengel op. Ik sla aan, knapt die. En zie ik in één keer midden op het water, zonder draadzaak. Dit is vast aan de hengel. En in één keer komt de dobber richting de kant. Ik pak met mijn hand pak ik het draadbeet. En ik trek. Heb ik deze vis gevangen met mijn hand. Om weer eens verder te trekken. Oh, 1,10. Wacht even, hoe groot? Wil je hem eens verder? 1,12. Nee, wacht. 1,13. 1,13. Oh, wat een beest. Een snoek, jongens, van 1,13 meter. Fucking PR. Eigenlijk was het om Stanley's hengel. Maar hij knapte doordat ik aansloeg. En vervolgens zie ik de dobber zie ik richting de kant gaan. Hij was al geknapt van de draad. En ik ga over de... Over de, hoe heet dat heen? Hoe noem je het? Over de gracht. Ik pak zo het draad aan de onderkant van de dobberbeet. En ik heb deze vis gewoon gevangen met mijn hand. Even een paar foto's en dan mag je terug. Ja. Jongens, snoek van 1,13. Mag je terug? Oeh, wat is het zwaar. Oh. Kijk eens, oh, 1,13 meter. Oh. Oh. Gewoon met mijn handen gevangen. Is kabam, jongen. Kabam is nee.